generatie wooncomplex Landgoed Oosterhout is niet zomaar een woonproject. De bouw ervan zal geschieden met duurzame materialen en collectieve duurzame energie. Alles volgens het zogenaamde passief concept. Dinsdag was de bouwplaats open, zodat de bouwprofessionals en de belangstellenden door presentaties en specialisten de passiefhuizen van dichtbij konden bekijken. Wat houdt het passief concept nou precies in? Goed isoleren, goed ventileren, gebruiksvriendelijk bouwen en voor de bewoners optimaal binnenklimaat met zo laag mogelijk energiekosten. Ja, en waarin verschilt dat nou van andere energiezuinige of energie-neutrale projecten? Hier zit echt wetenschap achter. Heel veel onderzoek in Duitsland is dat die beweging ontstaan. Zo'n ontdekking dat je als je heel goed isoleert, zo weinig warmte verbruikt, dat je eigenlijk zonder radiatoren kunt werken waarmee de ontwikkelkosten lager worden. Dus het is een concept waar alle factoren voor een gebouw in evenwicht zijn, in balans komen. En wat voor soort materialen moet je dan denken? Je kunt passief bouwen met alle materialen die er zijn. Met stro tot en met kalkzandsteen. Hier is gekozen voor houtskeletbouw met cellulosevulling. En dat is omdat het daarmee dampopen gebouwd kan worden. En het een heel goed binnenklimaat resultaat heeft. Waar de vochtregulatie plaatsvindt door de constructie. Het zomercomfort optimaal is omdat de constructie niet opwarmt. En omdat hier prefab gebouwd kan worden. En prefab bouwen is goedkoper dan stenen stapelen. En dat is hier ook, heeft dat ook met kwaliteit te maken. We kunnen doordat wij prefab bouwen ook veel betere kwaliteit leveren. Luchtdicht bouwen en daarmee ook het passiefhuisconcept tot een goed resultaat brengen. Het is in Nederland een vrij nieuwe denkwijze. In Duitsland is het al 30 jaar in gebruik. En ook in onderzoek. En in Oostenrijk bouwen ze niet meer anders dan passief. Dus we kunnen van de buurlanden echt goed leren. Het project is een voorbeeldproject waarin in 14 gebieden in Europa wordt gewerkt aan een energie-neutrale regio. Met behulp van deze gebruikte standaard. In Nederland is dat de regio Arnhem-Nijmegen. De initiatiefnemers van GWLO worden internationaal ondersteund door Europa. Ook de internationale experts werken hieraan mee. De opdrachtgever is er duidelijk over. Voor hem is dit project een paradepaadje. Waarom heeft u gekozen voor dit type project op deze locatie? De locatie is een jaar of 9 is hij per toeval eigenlijk langsgekomen. En dit was zo'n unieke plek dat we daar, kijk om je heen. Het is gewoon geweldig om hier te wonen op steenworp op afstand van het centrum van Nijmegen. Toch midden in de natuur. Dus de plek was niet zo ingewikkeld. En we hebben hier heel duidelijk voor gekozen passief bouwen, omdat energiezuinig, kostentechnisch gezien. Ik zit zelf in de bouw, dus het is ook een beetje beroepsdeformatie dat we hier als het ware wat aan het doorschieten zijn, technisch gezien. Ja, je zei al, achter u staat uw toekomstig huis. Wat wordt hier nog meer gerealiseerd? Er worden nog 2 andere vrijstaande woningen gerealiseerd. En hier tegenover worden nog 3 kleinere woningen gerealiseerd. Ik heb met de verhuizer afgesproken dat ik 26 oktober ga verhuizen naar dat huis. En deze woningen die zitten nog in de verkoop. Dus daar is even wachten totdat er 2 verkocht zijn. Zo gauw er 2 verkocht zijn, dan worden deze ook gebouwd. En dan 4 maanden later kun je erin wonen. Dit is systeembouw, dus het gaat razendsnel. Waar we naartoe willen in Nederland en waar we eigenlijk al veel eerder naartoe hadden moeten gaan, is woningen bouwen die veel minder energie nodig hebben dan de traditionele woningen. Deze woningen verbruiken per maand gemiddeld 2 euro hebben die nodig voor warmte. Warmtevraag 6 euro voor warm water. Doordat je anders bouwt dan dat we gewend zijn. En dat is in Nederland vrij uniek. In Duitsland wordt heel veel zo gebouwd. Dus dat is een kwestie van, dat gaat hier ook gebeuren. En de bedoeling juist ook van dit project is dus om deze kennis hier te krijgen. En van hieruit zou een olievlekwerking uit moeten gaan naar de regio Arnhem-Nijmegen. Alle info over het project is na te lezen op www.dejongev.nl. De Waalbrug in Nijmegen krijgt misschien een afwijkende kleur. Na de renovatie door Rijkswaterstaat in 2016 kan de brug misschien wel een nieuw lakje verf verwachten. De staande boog van de brug is nu al ruim 30 jaar beige. De Nijmeegse Welstandscommissie verzette zich in de jaren 80 tegen deze beige kleur. De commissie pleitte toen voor een lichtgrijze kleur, maar dat advies werd genegeerd door Rijkswaterstaat.
Nijmegen heeft wel bij Rijkswaterstaat aangedrongen om goed na te denken over een nieuw kleurtje. Het Groesbeekse College van Burgemeester en Wethouders geeft Achilles 29 een week de tijd om met bewijzen te komen dat de afspraken met Ballas Nedam over een snelle bouw van de kleedkamers spijkerhard zijn. Het college en de voetbalclub hebben maandag gesproken over de besteding van subsidiegeld uit 2010 voor kleedkamers. Inmiddels is 2 ton van de 370.000 euro uitgegeven aan voorbereidingswerk. Van de bouw zelf is nog niets te zien. Een forse treinstoring zorgde voor ergernis vandaag. Reizigers die dinsdag ochtend met de trein naar Nijmegen wilden of daar vandaan wilden vertrekken, die kregen te maken met een extra reistijd van een half uur. Door een wisselstoring reden er namelijk minder treinen. De storing was rond 9 uur opgelost. De vertragingen waren kort daarna ook voorbij. Enkele ondernemers in de Jansstraat in Arnhem zijn bang voor het voortbestaan van hun zaak als de nabijgelegen Korenmarkt via het Nieuweplein een rechtstreekse verbinding met het station krijgt. Ze erkennen de waarde van een goedlopende Korenmarkt, maar zien meer hel in het samen plannen bedenken. Een doorsteek zou de doodsteek voor de Jansstraat zijn. Waarom bent u als ondernemer hier aan de Jansstraat tegen een doorsteek bij de Korenmarkt? Nou, omdat ons dat heel veel passanten door de straat gaat kosten. Mensen zijn geneigd om de kortste route te nemen die ze kunnen nemen. Er komen natuurlijk heel veel passanten vanuit het station. Als die de mogelijkheid hebben om daar al af te buigen, dan zijn wij ze allemaal in de Jansstraat kwijt. En dat zou voor het grootste gedeelte van de winkels een faillissement hier betekenen. Dus daar ben ik fel op tegen. En het belangrijkste vind ik nog, er zijn overdag 2-3 winkels of cafés op de Korenmarkt open. Dus dat zou betekenen dat er een doorbraak gemaakt gaat worden voor een paar zaken die daar een kopje koffie schenken mogelijk. Ja, vind ik te gek voor woorden. Dat daar een hele Jansstraat vol met winkels voor opgeofferd kan gaan worden. Ja, u denkt niet dat het een positief effect kan hebben dat als er meer mensen naar de Korenmarkt komen, dat ze ook wel zich verder in de stad verspreiden en wellicht ook in de Jansstraat komen? Nee, het moet andersom zijn. Er moeten meer mensen naar de stad komen en dat ze daarna naar de Korenmarkt gaan, vind ik prima. Maar de oplossing die nu door de Korenmarktondernemers wordt aangedragen is belachelijk. Wordt die mening breed gedragen in de Jansstraat? Die mening wordt door 100% van de ondernemers in de Jansstraat gedragen. En gelukkig ook door een heleboel lezers in de kranten heb ik gezien. Nee, het is te gek voor woorden dat een winkelstraat echt geofferd wordt, want dat gaat gebeuren. Hetzelfde probleem bevindt zich in de Rijnstraat. Daar staat de helft van de winkels inmiddels al leeg omdat er geen loop meer in zit. Precies hetzelfde gaat hier in de Jansstraat aan gebeuren. De voorzitter van de ondernemersvereniging Korenmarkt, de OVK, Galit Oubaha, wijst bij de gemeenteraad juist met nadruk op het belang van een directe verbinding tussen de Korenmarkt en het station. Volgens hem maakt dat het verschil tussen een doodbloedend of een juist bruisend plein. Wethouder Michiel van Wessem komt voor het einde van dit jaar met een rapport met de gevolgen van een doorsteek voor een deel van de binnenstad. Ja, nou is het voor de ondernemers op de Korenmarkt wel zaak dat er een doorbraak komt in hun optiek om de boel bruisender te krijgen. Anders zou het een doodbloedend plein worden. Denkt u daar anders over? Nou, die doorbraak is er natuurlijk nooit geweest. En de Korenmarkt is vroeger een bloeiend plein geweest. Dus ik denk dat de oorzaken ergens anders gezocht moeten worden. Meer zoals op de Korenmarkt nu ondernomen wordt. En niet met of er wel of geen doorbraak komt. Die doorbraak is er echt nooit geweest. En de Korenmarkt is vanaf diverse kanten bereikbaar. Dus daar ligt het probleem denk ik niet. Ja, u gaat een ondernemersavond beleggen en u wil ook in gesprek met de wethouder. Is dat al concreet? Nou, die ondernemersavond is sowieso concreet. En we zullen de wethouder zeker uitnodigen als die naar alle aanleiding van alle commotie zichzelf niet meldt. Dan zullen wij zeker de wethouder en andere politici uitnodigen dat dit nooit mag gaan gebeuren. Ja, wat als de politiek nou geen gehoor voor uw oproep heeft? Ja, zover zal het voorlopig nog niet komen. Maar dan gaan we kijken welke stappen we kunnen ondernemen. Want dat is het verleggen van een probleem. Dan is er misschien wat meer volk op de Korenmarkt, maar dan is deze straat dood. En dat kan toch ook niet de bedoeling zijn? Winkels in de gemeente Duiven mogen vanaf volgende maand op alle zondagen open zijn tussen 6 uur in de ochtend en 10 uur 's avonds. De coalitiepartijen Lokaal Alternatief, VVD en PvdA zijn daarvoor. Dat zeiden ze maandag in de commissievergadering bestuur. Ondernemers in de kernen en op de bedrijventerreinen mogen, als zij dat willen, hun zaak vanaf 1 oktober elke zondag geopend hebben. Of de subsidie voor de Bemmelse ponymarkt in 3 jaar tijd wordt afgebouwd, met welke bedragen dat gaat afbouwen en hoe de subsidie uiteindelijk zal zijn, dat ligt nog helemaal open.
De Lingewaardse gemeenteraad besloot eind juni dat de subsidie op termijn wordt afgebouwd van 11.000 naar 3.000 euro. Wethouder Louis Dolmans zei nog geen week daarna dat de ondergrens van 3.000 euro niet vaststaat. En hij wil nu het besluit over het subsidiebedrag laten afhangen van de kosten die daadwerkelijk gemaakt worden. Deze 21-jarige Evelien Geldens uit Huissen zou zomaar eens aanstaande zondag door kunnen gaan naar de finale voor de titel Miss Nederland. Ze is bijna 22, ze spreekt een hoop talen en mag gerust moeders mooiste genoemd worden. Aanstaande zondag, dan moet het dus gaan gebeuren in Amersfoort. Is Evelien er klaar voor? Ja, heel moeilijk. Voor mij ook de eerste, dus daar ben ik ook nog een beetje in aan het zoeken. Maar ja, ik bereid me vooral voor dat ik gewoon rustig moet blijven. Niet veel zenuwen, een beetje gezonde zenuwen. Mag wel goed mijn speech voorbereiden. Goed nadenken ook waarom dat ik eigenlijk meedoe zelf. En vooral gewoon wachten tot de dag er is. De Huissense student dierentraining en ondernemerschap is er eigenlijk een beetje ingeluist. Haar vriendin is visagiste en heeft er stiekem aangemeld. Deze vriendin had dus een vooruitziende blik. Nee, ze heet geen Jomanda, ze draagt ook geen blauwe jurk. Maar ze hadden wel heel snel in de gaten dat Evelien geknipt zou zijn voor een glansrijke modellencarrière. Nou dat is mijn beste vriendin. Die ken ik ook al vanaf dat ik, ik denk 3-4 jaar ben. En die doet zeg maar visagieopdrachten en dergelijke. En die zei een keer tegen mij van, joh, ik moet oefenen voor een opdracht. Dus als je wil, kun je naar mij toe komen. Dan maak ik even een paar foto's van voor en voor na. Dus je moet ook voor de verkiezing foto's opsturen waar dat je zeg maar helemaal niks, gewoon naturel. En foto's waarbij dat je wel iets op hebt. Dus dat zo even zit geflikt. Tijd om kennis te maken. Wie is Evelien Geldens? Ik ben Evelien. En volgende week 22. Ik ben opgegroeid in Valkenswaard, plaatsje bij Eindhoven. Wel in Eindhoven geboren, altijd in Eindhoven op school gezeten en dergelijke. Gelijk voordat ik van de middelbare school klaar was, ben ik eigenlijk naar het buitenland gegaan. Naar Engeland eerst en vervolgens naar Frankrijk om Engels en Frans te doen. Dus ik ben heel blij dat ik dat heb gedaan. Dat was zeker een hele ervaring in mijn leven. Zeker geen spijt van. En toen eigenlijk meteen naar Arnhem vertrokken daarnaast. En toen in Huissen beland. Ja, lang verhaal. Nou, nu, ik zit er nu gelukkig met mijn vriend. Dus, en vrienden allemaal. Kennissen, dus. Tja, modellen. Ze mageren zichzelf uit. Ze eten blaadjes sla, ze drinken water en ze trainen de hele dag. Om er fris en fruitig uit te blijven zien. Toch? Of vinden we deze donkere brunette in het weekend ook al met een biertje in de lokale kroeg? Ja, de kroeg en Huissen zijn niet te missen. Altijd gezellig, dus het is moeilijk om daar een biertje over te slaan. Maar nee, ik hou zelf ook heel erg van koken. Ik kook ook veel. En dus ik ben niet iemand die alleen maar sla gaat eten en of helemaal niks meer gaat eten of dergelijke. Ik hou nog gewoon van lekker eten. Dat betekent niet natuurlijk dat je niet op je eten kan letten. Wel gewoon gezond en goed. En voor de rest een biertje, daar hou ik ook wel van. Dus dan ben ik ook al wel altijd voor in. Inmiddels is de sexy badkleding uitgezocht en de speech is ook al klaar. Ja, daar willen we graag een voorproefje van natuurlijk. De speech. Ja, vooral waarom dat jij Miss Nederland zou moeten worden. Het is echt de bedoeling dat je ook zeg maar, de jury die daar zit overtuigt van... ja, dit is de reden waarom dat ik Miss Nederland wil worden. En als ik Miss Nederland ben, dan ga ik dit doen en dan ga ik zus doen. Dus dat staat er vooral in. Oké, een voorproefje, dat mag dus niet van de organisatie. Maar we willen natuurlijk wel weten waarom de nieuwe Miss Nederland Evelien Geldens moet zijn. Ja, mijn reden is toch wel eigenlijk allereerst een hele eer natuurlijk om Nederland te mogen vertegenwoordigen. En ik vind het heel belangrijk ook om Nederland te laten zien dat je niet per se een perfect kopie moet hebben of een perfect lijf moet hebben of dergelijke. Maar dat het ook bij Miss Nederland er vooral om gaat dat je waar hersens in je hoofd hebt en dat het ook gewoon gaat om de charme die je overbrengt en de elegantie en niet alleen maar er mooi uitzien. Natuurlijk zal Evelien welkom heten in het Frans, Duits, Engels, Spaans, Zweeds, Italiaans en Nederlands. Maar ze is nog even aan het oefenen. Luister mee. Nee, daar moet ik eigenlijk nog een beetje op oefenen. Nederlands natuurlijk van allereerst. Dankjewel dat ik hier mag zijn vanavond. In het Italiaans, ik ga het proberen. Grazie. Il permette a volle fontere. En het Duits. Danke viele dat ik heute dag hier mag zijn. En de rest moet ik nog een beetje oefenen. Daarna dus de speech en daarna de badpakkend parade. En tot slot ook nog een vragenronde. Niemand mag bij de voorrondes overigens naar binnen. Ook haar vriendje Nick niet.
Ja, mannen, helaas, u hoorde het goed, haar vriend. Nou, laten we hopen dat ze op haar verjaardag maandag kan proosten op een mooie plek in de finale. We komen daar 's ochtends aan. En we krijgen daar 's ochtends ook gewoon shirtjes van Miss Nederland. En vervolgens krijgen we allemaal een stickertje natuurlijk, want er zijn er nog alsnog 120. En vervolgens ga je dus eerst naar de jury om je speech te doen. En daarna heb je dus de bikini-ronde. Daarbij is vooral dat ze zien hoe dat je loopt en hoe dat je beweegt en hoe dat je voorkomt. En daarna krijgen we volgens mij nog een vragenronde. Dus dan gaan ze gewoon vragen stellen. En wat die vraag zal zijn, dan weet nog niemand. Spannend. Ja. Wanneer hoor je het? 8 september, dus zondag moet ik erheen. En dan horen we het allemaal. Oké, okay. Nou, dankjewel. Graag gedaan.